2 schietpartijen in 1 weekend. Dat gaat de Vlissingers niet in de koude kleren zitten. Je zult maar daar net uit de kerk komen of een boodschap doen in de supermarkt en dan met dit geweld worden geconfronteerd. Dat is natuurlijk heel ernstig, heel kwalijk en dat raakt mij ook. En verder in deze Zeeland nu. Celstraf en taakstraf voor jonge daders. En een vreemde taal leren in een virtueel dorp. Goedenavond. De schrik zit er goed in Vlissingen. In de gemeente wordt al dik een jaar preventief gefouilleerd vanwege de vele schietincidenten. En toch was het afgelopen weekend weer 2 keer raak. Vlissingen werd dit weekend opgeschrikt door 2 schietincidenten binnen een halve dag. De eerste vond plaats in de nacht van zaterdag op zondag bij het Bellamypark. Een 22-jarige man werd neergeschoten. Hij is naar het ziekenhuis gebracht. Een jonge verdachte is vandaag aangehouden. Een halve dag later, op zondagmiddag, werd er geschoten in een supermarkt in de wijk Papegaaienburg. Een 44-jarige man kwam hierbij om het leven. Een 23-jarige man werd in de omgeving aangehouden door de politie. Het gaat bij veel Vlissingers niet in de koude kleren zitten. Wat dacht u toen u het hoorde? Nou, ik dacht, het was een tijdje stil, maar het begint weer opnieuw en ja, het is onvoorstelbaar. Ik kan dat wel als me neerleggen, ja. Maar het is wel raar. Midden in de supermarkt vind ik toch, als je 's nachts over de straat loopt. Ik lig er niet wakker van, laat ik het zo zeggen, maar het doet me wel wat dat het weer steeds opnieuw gebeurt. En dacht u niet van, oh, daar gaan we weer? Ja, dat dacht ik wel, ja. Ik dacht eerst van het zal wel bij elkaar te maken hebben, maar dat blijkt niet zo te zijn. In het voorjaar van 2024 waren er ook meerdere schietincidenten in Vlissingen. Daarop besloot de burgemeester een veiligheidsrisicogebied in te stellen waar de politie preventief mag fouilleren. In maart is dat besluit nog met een half jaar verlengd. Verslaggever Niels Schuurbeers staat in Vlissingen. Niels, je hebt nog meer inwoners gesproken, hè? Wat zeiden zij? De meeste mensen die ik hierover heb gesproken wilden niet voor de camera reageren. Maar 2 vrouwen die ik hierover sprak, die zeiden dat ze als het donker is niet meer alleen over straat willen of durven. Dus dit soort incidenten die doen wel degelijk iets met het veiligheidsgevoel van sommige inwoners. En hoe staat het nu met het politieonderzoek? Nou, vandaag is er dus een minderjarige verdachte aangehouden voor dat schietincident op het Bellamypark. Maar de onderzoeken voor beide schietincidenten die lopen nog. Voor de mensen die bij die tweede schietincident aanwezig waren of daar in de buurt wonen, het schietincident bij de supermarkt, daarvoor gaat de gemeente een bijeenkomst organiseren. En daarover sprak ik burgemeester Bas van der Tillaar van Vlissingen. Hoogstwaarschijnlijk hebben we een bewonersbijeenkomst morgenavond, waarbij mensen die er behoefte aan hebben om na te praten, even af te reageren op de gebeurtenissen van gisteren, de kans krijgen even bij elkaar te komen, een kop koffie met elkaar te drinken. Wat doet het met u als burgemeester dat er weer een schietincident is in uw gemeente? Ja, je schrikt natuurlijk allereerst heel erg. Je leeft mee met de familie van de slachtoffers. Ik moet ook zeggen dat ik het heel indrukwekkend vind wat mensen dan meemaken die bijvoorbeeld gewoon een boodschap gaan doen. Je zult maar daar net uit de kerk komen of een boodschap doen in de supermarkt en dan met dit geweld worden geconfronteerd. Dat is natuurlijk heel ernstig, heel kwalijk en dat raakt mij ook. Aan de andere kant, het maakt me ook kwaad in die zin dat het me extra energie geeft om door te werken aan een veilige stad. Want mensen hebben recht op een veilige woonomgeving. Mensen hebben recht om veilig over straat of naar de supermarkt of naar de kerk te kunnen. En daar moeten we met elkaar keihard aan werken. Ja, woorden van burgemeester Bas van der Tillaar van Vlissingen. Niels, dat tweede schietincident bij die supermarkt, hè? Hoe is het met het personeel van die supermarkt? We hebben contact opgenomen met de supermarkt waar deze 44-jarige man is doodgeschoten. En het hoofdkantoor van deze supermarkt laat weten dat het personeel de komende tijd intensief begeleid zal worden om deze traumatische ervaring te verwerken. Niels Schuurbeers vanuit Vlissingen, dankjewel. De 4 jongens die vorig jaar september met bivakmutsen juwelier Minderhout in Westkapelle overvielen, zijn veroordeeld tot gevangenisstraffen tussen de 6 en de 9 maanden. Dat heeft de rechtbank in Middelburg vandaag bepaald. Daarnaast worden de jongens de komende tijd verplicht begeleid door allerlei instanties. De 4 dringen op 27 september met bivakmutsen juwelier Minderhout binnen. Ze slaan vitrines in en dreigen met een vuurwapen. Er raakt niemand gewond, maar de schrik is groot.
Al vrij snel worden de verdachten die per scooter waren gevlucht opgepakt. Het blijkt te gaan om hele jonge jongens. 3 van 17 en 1 van 15, allemaal uit Vlissingen. De jongens hebben alle 4 bekend dat ze de overval gepleegd hebben. En dat zouden ze gedaan hebben in opdracht van een onbekend gebleven man. Omdat de verdachten nog zo jong zijn, worden ze niet alleen gestraft, maar krijgen ze ook hulp. En dat is niet vrijblijvend, maar verplicht. Eigenaar Piet Minderhout wilde vandaag niet voor de camera verschijnen. Maar hij vertelde eerder dat de overval grote impact heeft gehad op hem en zijn personeel. Met mij gaat het intussen weer goed. En met het personeel uiteindelijk ook, maar niet met iedereen. Want er is nog een collega in de ziektewet door het gebeuren. Dat heeft een enorme impact voor hem gehad. Dus die is nog steeds jammer genoeg afwezig. Eigenaar Piet Minderhout is zelf niet aanwezig tijdens de overval. Hij krijgt een telefoontje. Binnen 5 minuten is hij in de zaak en ziet hij de ravage. Ik loop zo en ik zie hier horloges liggen. Nou, hier zijn helemaal geen vitrines met horloges, dus dat was ook al vreemd. Overal glas, want dit kastje was ook stuk. Die horloges die kwamen uit die hoek, hier 5 meter verder. Die waren dus door het geweld door heel de winkel gevlogen. De buit is trouwens nooit teruggevonden. Die zouden de jongens tijdens hun vlucht hebben overgegeven aan die onbekend gebleven opdrachtgever. De persoon die in Noordwelle ernstig gewond raakte bij een ongeluk met een maaimachine is overleden. Dat meldt de arbeidsinspectie. De maaimachine kwam vrijdagmiddag ondersteboven in een sloot terecht. Het slachtoffer zat bekneld in de cabine van de machine die onder water lag. De brandweer moest hem bevrijden, maar de man raakte zwaar gewond. De arbeidsinspectie die doet nog onderzoek naar het ongeluk. Over de identiteit van het slachtoffer worden geen mededelingen gedaan. Er lijkt nu duidelijkheid over de vraag wat nou de oorzaak is van de klachten van flink wat zwemmers bij de Grevelingedam dit weekend. Volgens de zwemmers werden ze door iets pijnlijks gestoken. De gemeente Schouwen-Duiveland dacht dat het ging om het Pietermanvisje en raadde even af om het water in te gaan bij het badstrand bij de Grevelingedam. Maar volgens de provincie Zeeland gaat het nu naar alle waarschijnlijkheid om de Japanse kruiskwal. Dit lijkt een gewoon tafereel. Spelende kinderen op een schoolplein, maar toch is dit bijzonder. Hier spelen kinderen van het speciaal onderwijs van de Sprinken samen met die van de reguliere basisschool Zuidwesthoek in Goes. Dat moet ze dichter bij elkaar gaan brengen. En is dit nou leuker dan een normale lesdag? Ja. En wat vind jij, Jace? Ja, ik vind het eigenlijk ook wel leuk. Ja, beter dan normaal. Wat vind je er leuk aan? Dat je andere kinderen kent. Ik vind het leuk. Misschien ken ik wel nieuwe mensen, maken we vrienden en kunnen we eens een keer samen spelen bijvoorbeeld. Je ziet dat kinderen echt samen spelen, samen ontdekken. Iedereen is hier gelijk. Iedereen kan hier meespelen. En dat is wat wij met het gehandicapte kind, met de speeltuinbende willen bereiken. De HZ, Scalda en het Reinaard College in Hulst werken aan een manier om scholieren makkelijker te laten oefenen met het spreken van buitenlandse talen. Daarvoor ontwikkelen de scholen een spel waar het door AI en virtual reality lijkt alsof je in het buitenland bent, in een echt taaldorp. Docent Duits en bedenker van het spel, Gorik Hageman, merkt al langer dat zijn leerlingen niet meer makkelijk in een andere taal durven praten. Hij hoopt met het taaldorp de drempel te verlagen. Wij doen op school eigenlijk altijd een echt taaldorp. We gaan naar een Duitse stad en daar ga je dan met echte Duitse mensen in gesprek. Ja, als je in een taaldorp gaat, moet je ze echt al pushen met opdrachten van ga eens in gesprek met mensen. En op een of andere manier lijkt het in de virtuele wereld, ze zijn het misschien meer gewoon, lijkt dat barrières op te breken en dan durven ze toch meer in gesprek te gaan. Goedemorgen. Hallo, ich bin Hanna, die Bäckerin. Ich habe heute leckere Kuchen und Brot für Sie. Möchten Sie etwas bestellen? Haben Sie auch Vollkornbrot? De wereld van heel veel jongeren speelt zich toch virtueel af. Kunnen we niet ook een virtueel taaldorp organiseren? Nou, en dat proberen we hier te creëren. Dat ze op een gemakkelijkere manier hun taal, in mijn geval dan de Duitse taal, gaan gebruiken in een setting. In de hoop dat als ze die setting in real life gaan meemaken, dat ze dan ook gemakkelijker tot Duits spreken komen.
Hier in het Joint Research Center in Middelburg komen studenten daarom bij elkaar om het taaldorp te ontwikkelen. Ivo is blij dat hij als HZ-student mee kan werken aan zo'n project. Back in high school, when I started studying German, I didn't get very far, and that kind of stung a bit. And now I have this opportunity to create a game that would hopefully help other students actually learn German, and it's going to give them essentially life practice. So I'm hoping to accomplish something that would make learning German easier for everybody. Haben Sie Medikamente gegen Kopfschmerzen? Ja, wir haben einige Medikamente die helfen können. Hoe trots bent u nou eigenlijk op deze studenten? Nou ja, als ik zie wat we zijn er januari, februari mee begonnen, wat ze intussen al gerealiseerd hebben, hoe Duits dat de stad er eigenlijk ook uitziet. En als je een gesprek gaat voeren, hoe realistisch het eigenlijk ook klinkt, dan kan ik alleen maar trots zijn. Ik ben al benieuwd als mijn leerlingen het gaan testen, wat zij ervan gaan vinden. De bedoeling is dat het taaldorp volgend schooljaar echt door de scholieren van het Reinaert College in gebruik genomen kan worden. Na een warm weekend trokken vannacht en vandaag toch wat welkome wolken en regenbuien over. Maar vanmiddag trok het weer op, dus ja, dan kun je er weer op uit. Morgen dan krijgen we meer bewolking en lokaal ook weer een buitje. Maar de temperaturen blijven ruim boven de 20 graden. Woensdag dan tikken we de 25 graden weer aan. Maar daarna wordt het wisselvalliger, al blijft het dus qua temperatuur lekker. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.